Goedemorgen, broeders en zusters. Bonjour, bandeko basi mibali. Wij groeten jullie allemaal in de naam van Jezus. Topesi bino mbote na kombo na Yesu Mesia. We zijn zo blij dat we vandaag nog kunnen jullie ontmoeten. Tozali suna esengo penza apona kokutana na biso lisusu na journal lelo. Via deze live die wij doen iedere zondag. Na nzela ya live oyo tozali kosala chaque dimanche. God is zo goed, die heeft u deze gelegenheid gegeven. Nzambe azali malamu oyo accorde yo opportunité oyo. En nog de leven te kunnen zijn en een goede gezondheid te kunnen hebben. Pe kopesa yo bomoi pe santé malamu. Om nog verder te gaan, laten we deze goede God nog te danken. Avant kokende liboso tika na tokende kopesa Nzambe wana merci. En te danken voor alles dat hij heeft gedaan voor ons, voor u en mij. We kopesa ye merci na oyo asaleli yo na ngai. Laten we bidden in de naam van Jezus. Tika tobondela na kombo na Yesu. Vader, we prijzen uw naam. Wij verhoren uw naam. Niemand is als u, Vader. Wij verhoren uw naam. De levende God, Vader. U bent onze Vader. U bent onze God, Vader. Wij prijzen uw naam voor deze dag, Vader. Veel van ons, Vader, aan het slapen zitten in deze water, Vader. Veel van ons hebben niet deze leeftijd gekregen. Onze gezondheid gekregen, Vader. Wij prijzen uw naam voor deze. Merci pour la table au Seigneur. Votre sahani pour la bénédiction. Atiki bande pour évaluer accompagner sur la table de ma bonne année. Pour manifester une Zambé la bonne visite mon bon amour. Levez les lions Zambé, mon sang, mon amour. Mon amour, yaka, dopete et l'eau, yaka, Kati moni mona yo, ono yo Zambé, ono yo, ona misale kuwa Father, thank you, merci pour la tâche. Alléluia. Amen. Amen. God is zo goed. Deze dag is zo speciaal voor u en mij. We vieren Pinkster. Die dag was er niet als de andere dag voor de discipelen. Die waren in de verwachting. Ze verwachten de belofte van de Allerhoogste Heer. Maar ze hebben gekregen. U en mij, wij hebben die verwachting. Maar wij hebben al gekregen. Als ze gewoon zeggen ja, ik heb al gekregen. En ze gaat manifesteren. Wij vieren de overwinning van Jezus Christus. Daarom gaan we samen deze mooie liedjes zingen. Wij prijzen zijn naam. De naam van Allemachtige Heer. Amen. Alléluia. Wij prijzen uw grote naam.
En wij vieren de overwinning van Jezus Christus. Jezus Christus heeft overwonnen de dood. Hij leeft in u en hij leeft in mij. Als je aanvaardt de werk van het kruis, je zal niet meer leven zoals de gewone mensen. Maar je gaat leven als de kind van de Allerhoogste Heer. Halleluja. Wat een gelegenheid. We zijn blij om vandaag met u samen te kunnen vieren. Deze dag was zo speciaal voor de discipelen. Halleluja, de Heer is zo goed voor ons. Hij is geen andere God als onze God. Wij prijzen zijn naam. Voor deze dag. Die heeft hij nu in aan mij gegeven. Halleluja, we gaan vieren wat een goede naam. Wat een goede naam. De goede naam. De naam van onze Heer Jezus. Die boven alle namen is. Je kan met de hele blijdschap. Maar er is geen andere naam. De naam van onze Heer Jezus. De naam van Heer Jezus Christus. Halleluja. Met de blijdschap. Halleluja.
vandaag door deze lied. Zingen met ons voel je zelf dat je bent sterk. Parce que Yesu alongaki. Want Jezus heeft overwonnen. Lokola ya alongaki yo poza molongo. Omdat hij heeft overwonnen, je bent ook een overwinnaar mensen. Halleluja. Ozana nzambe wazana bomoi. Je bent God die leven is. Wazana controle na nyonso. Die staat in alles onder controle. Yango yemba na biso elongo. Daarom zingen samen met ons. Kota na adoration. Kan je aanbieden. Nzambe wana zana bomoi. Die God is zijn leven. Yatango zali kotongo na kombo na Yesu. Als hij verhoort de naam van Jezus. Même sokola mukaki malamu te. Ook weer vanmorgen voelt ze je niet zo lekker. Je krijgt een nieuwe kracht. Want die aanbieden die allemachtige Heer. Die boven alles is. Hij is God. We gaan verder. Zijn naam te verhogen. Die staat boven alles. Halleluja. Halleluja. Hij is goed. Hij is goed. Prijs zijn naam. Er is niemand anders dan niemand kuna nema alema haide alfedini ala alfeogo by fanda connecté met deze aanbieding. Halleluja. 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 Élève ton nom.
Alléluia. Alléluia. Il est so good. Praise I now. So good. So lang met jullie samen te prijzen en te prijzen. Alléluia. Maar de tijd is zo kort. We willen graag de woord van God ook luisteren. Je kan ook thuis verder blijven vieren. Je kunnen wij vieren met je familie, met je kinderen, blijven vieren de overwinning van Jezus Christus. Die dag voor discipelen was niet een normale dag. Dat was de dag van de Heilige Geest. Je kunt blijven vieren in je huis. En we gaan vieren om te luisteren naar de woord van God. Daarom gaan we bidden voor de woord van God. Zodat je die blijdschap in je huis kan brengen. In alle omstandigheden. Zodat de shalom van de Heer in je huis komt. Laten we bidden voor de woord van God in naam van Jezus. Vader, we prijzen uw naam. We verhogen uw naam, Vader. U bent de levende God. Niemand is als u, Vader God. We verhogen u voor vandaag tot de eeuwigheid, Vader. We willen van nu de woord van God luisteren, Vader. Gebruik uw liefde, Vader. Laat uw woorden plek nemen in onze hart, in onze gedachten, Vader God. Zodat de blijdschap komt in onze hart, in onze liefde, in onze gezicht, Vader. Wij verhogen u naam Jezus Christus. Prijs u voor uw woord, Vader. Dat uw Heilige Geest de grote dingen in onze leven, in onze huis, in onze leven. Voor de glorie van uw naam. Prijs uw naam, Vader. Halleluja. U bent de Heer. U bent de koning. U bent de Vader die wij verhogen. Halleluja. U bent de levende God. Prijs uw naam. Wij verhogen u, Jezus. Halleluja. Prijs uw naam. Prijs uw naam. Halleluja. In de naam van Jezus bidden wij. Amen, amen. Halleluja. Amen. Glorie uw naam. Halleluja. Wij roepen Papa André. Papa André. Halleluja. God is goed. Hij verandert nooit. Hij is hetzelfde gisteren en vandaag tot die eeuwigheid. Amen. Amen. Na moeten we na rejoa munene kuna ukumbisa ye. Daarom hebben wij reden om hem te prijzen. Kwaza ali munene. Want hij is zo groot. Amen. Amen. Tika toe mama nze momoka muketwa dore mukeka makusha. Laten wij zo een liedje zingen en hem te aanbieden. Zambe monene, Zambe monene, Zambe nanga, moso swazalite. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga, moso swazalite. Tokumbisi yo, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga, moso swazalite. Mbelio, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga, mosusu azalite. Ozana nguya, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga, mosusu azalite. Sanjolio, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga, mosusu azalite. Amen.
Amen. Azali monene. Hij is groot. Mosusu azali te. Is niemand anders. Soki o confesse yango. Als je dat beleidt, Nzambe akosala bikamwa na bomoi na God yo. zal grote dingen en wonderen in jouw leven. Amen. Amen. Nzambe azali malamu. God is goed. Lelo toyebi ke ezali jour na fête. Wij weten vandaag is een feestdag. Jour na esengo. Een dag van blijdschap. Jour na accomplissement. De dag dat alles is volbracht. Jour oyo transformaki être na biso. Van die dag die heeft alles van ons veranderd. Jour oyo Nzambe adesidaki akovanda kati na biso. De dag dat de God had de beslissing genomen in ons te komen Donc yango wonen. ezali jour monene pa ya biso Daarom is de grote dag voor wij als de disciples of de même million gelovigen. de konanga ozali kolanda biso oyebi nanu yesu te journée oyo ezali monene mpo na yo. Ook voor u, mijn broer die naar ons volgen, die heeft de God nog niet O gekend. yesu Maar het is een grote dag voor jou. ayaki mpona kolibere mokili mobimba. Want Jezus is gekomen om de hele wereld vrij te Donc maken. offert wana ezali autour na yo. Die offer staat onder u. ezali kozela yo yo ndima oaccepte yango Die verwachten naar u alleen maar om te po accepteren. ezala na nguya mpe kati na Zodat bomoi na de yo. kracht kunnen hebben in jouw leven. Amen. Amen. Journée na esengo, journée na fête. En de dag van blijdschap en de feestdag. yango vraiment quelque soit autant na biso eke mwa mbango. Ondanks onze tijd, die gaat zo snel. Alors nakosenga tozala mwa patience vraiment mpona koyoka message oyo. Ik vraag gewoon een beetje geduld om deze woord te kunnen po luisteren. nzambe azali na mabongisi kitoko kati Want na de bomoi God na heeft de ngai. mooie dingen voorbereid voor uw leven. Amen. Donc journée oyo babengi yango bapa na biso bandimi na yesu masiya journée ya Pentecôte. Voor wij als christen noemen wij het Pinksterdag. Donc Pentecôte ezali journée moko oyo eloko songolo ebaki s'accomplir. En dat wil zeggen, die dag was er iets die was gebeurd op die dag. Alors vraiment ntango nazalaki invité mpona yeba koporte liloba kati na journée oyo. Toen ik die uitnodiging heb gekregen om vandaag deze boodschap te kunnen delen. Vraiment nazwaki temps ya komedite sur Pentecôte. Ik heb de tijd genomen om te mediteren over de Alors Pinkster. nalingaki koyeba nanu d'abord Pentecôte est-ce que ezali mpe dans l'Ancien Testament ou bien comment. Ik wil ook weten of de Pinkster was ook gebeurd in het Oude Alors Testament. nayebaki kofouye komedite. Ik ging zoeken en te mediteren en Alors nogmaals nayaki te kose retrouve en mediteren. tout cas nzambe azali malamu. Ik heb ontdekt dat de God is echt goed. Et na comprendre que donc Ancien Testament ezali ce n'est que l'ombre du Nouveau Testament. Ik heb begrepen dat het Oude Testament is gewoon een beetje schaduw van het Nieuwe Donc Testament. nyonso ezali na Ancien Testament, accomplissement nango ezali na Nouvelle Alliance oyo biso tozwi. Dus alles die staat in het Oude Testament, we kunnen dat bevinden dat het komt werkelijk in het Nieuwe Alors Testament. kuna na Ancien Testament balobi Pentecôte ou fête de semences bazali kobenga yango. De Oude. Pentecôte ezali fête ya semences. Dus de Pinkster is een feest van dat is gezaaid. Amen. Amen. Donc ezalaki célébrer na kati na ba Yuda na ba Juif. Dit was gevierd tussen de Joodse. Amen. Amen. Et balobi kuna ke pona ko commémorer les dons de la loi. Amen. Het is waar om te vieren de gaf van de wet. Donc bango bazwaki mibeko. We hebben een wet Donc gekregen. nzambe alingaki esengeli bacommémorer mibeko wana bango Ze waren de wereld gewoon dat ze kunnen vieren of behouden die wet dat they alors yango gekregen. ezalaki donc Pentecôte mpona bango na ntango wana donc la journée ya semence. Die voor hun was dat net als een dag van gezegd, een dag van God dat iets had gegeven aan hen. Pona ko commémorer o ezali don de la loi. Om te vieren de gaf van de wet. Alors tokotanga ma communion sote na kopesa mwa ba référence comme ça totanga na ba Bible na biso. We kunnen niet allemaal kunnen lezen vandaag, maar ik geef gewoon de Bijbelhoofdstuk zodat wij vandaag Tokotala iedereen mona thuis kan Exode lezen. 23 verset 16 We kunnen naar de boek van Exodus 23 ou bien na 34 verset 22. of de 34 vers 22. Dans Lévitique 23 16 ezali. In staat de boek van Leviticus 3, 16. Et na mokanda ya nombre 28 26 ezali. Staat een boek van Nummer 28, 26. Pe na mokanda ya Deutéronome tokoki komona ona
chapitre 16, verset 10. Staat ook in het boek van Deuteronomium 16. 16. 16, 10. Ah, 16, 10. Alors, kuna soki toke kofuye ba version swana tokomona oyo Pentecôte linkoloba na temps ya ba juif na temps ya Ancien Testament. Als we gaan allemaal kunnen lezen, zoeken we goed te gaan lezen, we gaan zien wat was er Pinkster in het Oude Testament, wat was dat? Oyo ezali kaka mpona l'ombre emema biso sikoyo na accomplissement bien na réalité ya makambo. Dit was gewoon die schaduw, die brengt ons om te begrijpen wat allemaal is gebeurd in het Nieuwe Testament. Ancien Testament oyo eza ya biso te biso bato oza ba nouvelle génération. Wij leven niet in het Oude Testament, maar zitten in de nieuwe generatie van het Nieuwe Testament. Tozali na génération ya Yesu Masiya. Wij zijn de generatie van Jezus. Tozali génération ya Nzambe. Wij zijn de generatie van God. Tozali na génération ya unité. Wij zijn de generatie van eenheid. Père, Fils, Saint-Esprit kati na biso. Vader, Zoon, Heilige Geest in ons. Donc il y a une Bible elobi que la nouvelle alliance ezali basée na ba meilleure promesse. Daarom zegt ze dat de Bijbel zegt dat de nieuwe verbond staat gebaseerd met de goede belofte. Amen. Donc Ancien Testament ndenge nalobi ezali livre ya ba promesse. In het Oude Testament was een boek van belofte. Et accomplissement de ezali kati na nouvelle alliance pa biso to vendre. En de werkelijkheid is gebeurd in het Nieuwe Testament waar we zijn nu. Atomoni ke na ba ta ebele ba million d'années leki uta Adam ti tangu Yesu Masiya yake. Er zijn jaren en jaren voorbij gegaan sinds de tijd van Adam tot Jezus Christus was gekomen. Nzambe azalaki kopesa bango déjà ba promesse que libération ekoya na peuple ya Israël. En God gaf een belofte zou bevrijding komen bij het volk van Israël. Et comment dit na tangu ya David Nzambe alobi doki royaume na yo kozala éternité. In de tijd van David, God zei dat jouw koninkrijk zou zijn van eeuwigheid. Jullie zijn geen koning tekort te krijgen in jullie troon. Amen. Alors, promesse en Nzambe zalaki toujours se répéter. De belofte van God begon altijd te herhalen en herhalen zich. Même na kati ya promesse wana tozomona ke Nzambe azopesa pe ba signe oyo ezoconfirme ke promesse pene kozala. Amen. En we zien ook in de Bijbel dat de God laat zien dat er kwam nog teken dat de mensen kunnen zeggen ja, die belofte zal echt komen. Pour Nzambe azali juste fidèle. Want de God is een rechtvaardig. Nzambe alingi amema yo na assurance. God wil jou brengen in de zekerheid. Na yango ke tango wana Nzambe abanaki koaccomplir pe misala ya molimo santo kati na basali na ye. De werken van de Heilige is begonnen werkelijkheid te worden in de leven van zijn dienaars. Quelque chose ezalaki différent na tango na biso po tango na biso eza temps ya grâce nyonso epesamili biso. Ondanks in onze tijd is helemaal anders, want wij leven in de tijd van genade. Mais na tango na bango ezalaki quelques personnes oyo Nzambe bana kotouche oyo banzambe asalelaki. In hun tijd was gewoon gebeurd met een paar personen die God had aangeraakt. Et bon ozomona ke basalaki pe biloko ya minene koleka même na temps na biso. Die mensen hebben ook grote dingen, meer dan onze tijd zelf. Amen. Mais moko Yesu Masiya alobi ke soki bozana kondima bokosala lisu ya minene koleka onga Yesu Masiya nasali. Jezus Christus zei zelf, als jullie geloven, jullie zullen grote dingen doen dan wat ik heb gedaan. Po azali Nzambe. Want hij is God. Abongwani te. Hij verandert. Oya alobaki accomplir yango. Want hij heeft gezegd dat hij dat promesse na ezali oui et amen. Hij zegt zijn belofte zijn ja en ezali amen. Inchangeable. Dat kunnen wij niet veranderen. Niemand kan dat veranderen. Halleluja. Po azali Nzambe. Amen. Want hij is God. Po abongwani te. Hij verandert nog. Po alobaki azali kokokisa yango. Wat hij heeft gezegd, hij brengt tot werk. Yango soki tokela mukanda ya Esaïe 59. Als we gaan naar het boek van Esaïe 59. Esaïe 59 na dernier verset 21 alobi. Quant à moi, voici mon alliance avec eux, dit l'Éternel. Mon esprit qui repose sur toi et mes paroles j'ai mises dans ta bouche ne se retireront pas de ta bouche, ni de la bouche de tes enfants, ni de la bouche des enfants de tes enfants, dit l'Éternel, dès maintenant et à toujours. Amen. Amen. Tozomona kuna ke Nzambe azo
kwasire Esaïe. We zien dat de Heer heeft Même que verzekerd maloba Isaiah. ongana chekati na yo. Want deze woorden die ik in u heb Et gezegd, kolongwaka jamais. zal nooit Et tikali wijken. éternel. Dit blijft tot Pona yo, eeuwigheid. pona bino, Voor jullie. pona bana na bino, Voor jullie pona kinderen. bana na bana na Voor jullie bino. kleine kinderen. Boyende nzambe affirme Zo yango. heeft de Heer Boyende verzekerd. nzambe ache caché. Zo heeft de God in de stempel Mon gezet. côté akoki ko changer En yango. niemand kan dat veranderen. Amen. Amen. Alors soki topusani na mokanda tokotanga mwa ba verset mwa mingi mpona koillustre mpena tina ya Pentecôte. We gaan een paar versen lezen om echt een licht te geven wat is Pinkster. Alors tokei na mokanda ya Joël. We gaan het boek van Joël. Joël 3 verset 1 alobi boye. Après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos anciens auront des songes. Et vos jeunes gens des visions. Même si le serviteur et si le servante. En ces jours-là, je répandrai mon esprit. Amen. Joël 3, verset 1 à 2. Okay. Joël 3, de eerste vers tot de derde. Comme ce toque na Zacharie, peut on a Zacharie 12, verset 10. In het boek van Zacharias kunnen wij naar Otanga ya mute. We gaan dat Alors, lezen. Nzambe awa azali ko confirmer toujours. God, hij verzekert Alobi ke na ons. ko répandre esprit na ngai. In deze tijd zal Paya bana hij na deze bino. storten aan uw kinderen. Paya ba vieillard na bino. In uw oude Paya ba mensen. serviteur même ba servante. Voor de Yango dienaars. alobi ke na tango ya kala ezalaki ba spécificité oyo Nzambe aponaki oyo atushaki basalelaki biloko minene. Daarom heb ik gezegd, in het Oude Testament was gewoon voor een paar mensen dat hier hadden aangeraakt en een grote Mais ding promesse hadden gedaan. ezalaki ke esprit wana ekoya na bino nyonso. Maar die belofte was dat de geest zou komen Na voor bana na jullie bino. allemaal. Na ba vieillard na ba serviteur et ba servante. Voor jullie kinderen, voor de dienaar, voor jullie allemaal en Alors jullie ba kleine bokozwa ba kinderen. vision. Jullie zullen visioenen Bokotondisa krijgen. mwana molimo Jullie sanzo. zullen vervuld zijn met de Heilige Bokoprofetize. Geest. Jullie zullen Bokomona be ba profetiseren. makambo na sika. Jullie zullen nieuwe dingen kunnen zien. Amen. Amen. Nzambe abongwani te. God verandert. Alors avec le temps toyebi ke ba mbula ebele leki. We zien dat het door de tijd was jaren en jaren voorbij Eti na gegaan. tango ya lelo yango bato bazali koloba akriste wana oyane lisusu te kota mingi eleki. Daarom veel mensen zeggen nu dat Christus zal nog niet meer terugkomen, want de tijd is al voorbij. Ndenge Veel mpe bato dagen oyo zijn babandi jaren koloba na voorbij. tia na bango me promese yango koya kan po tolembi deja ba combien de génération eleki deja. Was hetzelfde in de tijd, want de mensen zeggen ja, zijn veel generaties zijn voorbij gegaan, maar die belofte die komt nog Me niet. tan yo ozali komona ke tia molayi eleki deja koya lisusu te pa ya nzambe eza comme 2 minutes ou bien de journée moko eleki deja. Die tijd dat Amen. je ziet dat je heel veel tijd die voorbij is gegaan, maar voor God is net als een dag of net als een paar minuten. Amen. Po azali nzambe. Want hij is goed. Akokani na biso te. Hij is niet als Façon na wij. ya komona eza différent na biso. Zijn manier van zien is Façon na ya is kolobela niet eza hetzelfde différent na dan biso. ons. Zijn manier van Façon na spreken ya is niet kopense hetzelfde. ezali différent na biso. Zijn manier van denken is Yango ezali verschillend. kokarakterize ye ke azali l'éternel et tout Dan puissant. kunnen wij zien dat is de eeuwige, de allemachtige is. Amen. Nani akokani na ye? Wie is als Nani hem akoki gelijk? kose compare na ye? Niemand kan aan hem Mutu moko vergelijken. te. Niemand. Na likolo na se pe na se na In de mabele. hemel, op Azali aarde en nzambe op pe de akotika na aarde. nzambe. Hij is God en hij Ye blijft azali God. komarke la différence. En hij markeert het verschil. Amen. Tozali komona toujours ba promesse. Wij zien nog steeds de oude Toke belofte. siko na nouvelle alliance. We gaan nu naar een nieuwe Kuna verbond. tozali komona siko accomplissement. En wij zien wat werkelijkheid was geworden. Amen. Amen. Na Jean 1:29. Het boek van Johannes Mutu lokola 1. Jean-Baptiste alobi. Iemand als Johannes de doper Etala ye gezegd. wana l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Kijk, je ziet dat die offer van de lam van de Heer, die heeft de zonde van de wereld Eza weggenomen. kitoko maloba oyo tika Deze totanga woorden zijn yango. zo goed. Laten we echt lezen. Amen. Jean 1 verset 29. De eerste hoofdstuk van Johannes 29. Halleluja. Nzambe azali malamu. God is zo goed. Le lendemain, il vit Jésus venir à lui et dit,
voici l'agneau qui ôte le péché du monde. C'est lui dont j'ai dit, après moi vient un homme qui m'a précédé, car il était avant moi. Et moi, je ne le connaissais pas, mais afin qu'il soit manifesté à Israël, je suis venu baptiser d'eau. Jean reprit rendu ce témoignage. Je vis l'Esprit descendre du ciel comme une colombe et demeurer en lui. Et moi, je ne le connaissais pas. Mais c'est lui qui m'a envoyé baptiser d'eau. Il m'a dit, c'est lui sur qui tu verras l'Esprit descendre et demeurer. C'est lui qui baptise d'Esprit Saint. Et moi, je l'ai rendu témoignage que c'est lui le Fils de Dieu. Amen. Amen. Jean Lobi ngaïté. Johannes de Doper zei, ik niet. Botiala yewana oyo agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Kijk naar hem, de offerlam die heeft de zonde Yende van de mutazana wereld pouvoir. wegenomen. Hij heeft de Yende macht. pesa milionso. Naar hem is alles Yende gegeven. l'accomplissement. Hij is alles op. Ngai nazali kaka messager. Ik ben gewoon de Ndenge pe na telemi boodschapper. awa ngai nazali messager. Zoals ik ben Donc alleen il maar boodschapper. accomplissait ezali yeyo Die Yesu heeft Mashiach. alles gedaan, is L'agneau qui Jezus. ôte le péché du monde. De lam, de Jean-Baptiste offerlam van de alobaki na Heer. monaki pe na yoki. De Johannes de Doper zei, ik zag en ik heb hem gehoord. bayebisaki ngai. Ze hebben tegen mij gezegd, oyo yokomona pigeon ekokita ye wana nde oyo aponami. degene die al ziet dat de duif zou komen en bij hem te blijven, hij is het. Et Jean alobi namonaki pigeon azali kokita. De Johannes de Doper zei, ik zag Donc een duif. ye wana le fils de Dieu. Hij is de zoon van God. Amen. Amen. Alors là tozali komona que l'accomplissement ezali ko se réaliser par étape à étape. En we zien dat stap bij stap, we zien dat alles werkelijkheid is geworden. Amen. Yesu Mashiach a quitté sur la terre. Jezus is op aarde gekomen. Les forces les plus haut a quitté sur la De terre. hoogste macht die is op de Aye aarde ko poser gekomen. ma colonna kati na En zijn mabele oyo. voeten gezet hier op aarde. Tozali komona ke na Ancien Testament quelque soit nzambe asalelaki ba quelqu'un wana In het Oude Testament, ondanks God is dingen gedaan met een paar mensen. yango ke pouvoir donc makila ya nyama ezalaki na pouvoir suffisant te po tokoka kobénéficier pouvoir oyo elobi ke mpona bato nyonso. Daarom zien we in het Oude Testament dat de offerlammen, de lammen die hebben geslacht, die bloed van de lam, hadden niet zo genoeg kracht om te hebben wat we kunnen hebben nu bij Jezus. Donc esengeli ke ye moko nzambe akita Dan moest God zelf op aarde po komen. tozwa accès biso nyonso baserviteur na baservante Zodat wij- basi mpe mibali. Zodat wij allemaal de toegang kunnen krijgen, mannen en vrouwen, dienaren van Po de Heer. epona lisusu mutu te. Zodat het niet kunnen gebeuren voor een paar mensen. Mais ezali ke oyo soki yo ndimi Dus nu is het geworden als je u Donc, gelooft. elingi koloba nde balobi bale eza na kan na yo sikoyo. Zoals de mensen zeggen dat de bal staat in uw kant. Donc nzambe esi asali pari na ye Yesu Masiya azalaki sur le terrain Dus God heeft zijn deel aangedaan. Jezus was hier op e aarde. accomplir nyonso En hij heeft alles e volmaakt. alobi c'était toi sikoyo ndima obi okondima Het is te nu aan u om te e geloven soko of ondimi niet te tala geloven. pouvoir epesami yo Als u gelooft, hier is de soko kracht is ondimi aan mpe u te tala geloven. baconséquence ezali Als liboso u na yo. niet gelooft, zie wat is de consequentie. Halleluja. Nzambe azali malamu God is goed. azali bolingo Hij is e kuna na accomplissement wana En daar in de werkelijkheid. tomonaki na Ancien Testament balobi le don de la loi. En we zien in het Oude Testament, dat was de gaaf van de wet. Et dans le Nouveau Testament échangé par été balobi le don de la grâce. In het Nieuwe Testament is dat de gaaf van genade. Amen. Amen. Donc dans l'Ancienne Alliance balobi
pour fêter journée à semence na récolte. In het Oude Testament ze zegt dat laten ze vieren de dag van de zaai en de dag van de oogst. Ndenge moko pe na Nouvel Testament ezali don oyo epesamili don Nzambe asemaki kati na biso. In het Nieuwe Testament de Bijbel zegt God heeft gezaaid in ons. En Nzambe ba akorekolte kati na En biso. God zal ook oogsten in ons. Amen. Yango babengi yango pe don de Dieu. Daarom zegt ze de gaaf van de Heer. Don de la grâce. De gaaf van genade. Don de vérité. Don de lumière. De waarheid en van Don de la foi. en van de geloof. Halleluja. Ndima yango ndeko na ngai. Aanvaarde dat. Je zal zien dat jouw leven gaat veranderen. Amen. O ndenge yalobi ke mon côté oyo andimeli azala de même. En hij zei dat niemand die naar hem gelooft zal dezelfde blijven. Amen. Amen. Donc dans le même livre Jean, We zijn nog steeds in het boek van dans Johannes, chapitre 14, hoofdstuk 14. chapitre 14, verset 15. Hoofdstuk 14, vers 15. Alors, kuna toyoki makomi elobi ke si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Et moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur qui soit éternellement avec vous. L'esprit de vérité que le monde ne peut pas recevoir parce qu'il ne le connaît pas et il ne le voit pas. Mais vous le connaissez parce qu'il demeure près de vous et qu'il sera en vous. Amen. Amen. Alors, tout le monde dit que Nzambe yemoko Yesu Masiya siko le semence de Dieu azo ko se révéler siko yo. Maar zie hier dat Jezus Christus hij zelf hij komt zich te openbaren. Et azo lobake donc boko joie esprit boko tuni sama na esprit. Hij zei jullie zullen de geest krijgen, zullen vervuld zijn met de geest. Donc esprit wana ekozala donc ekozala pembeni na bino. Die geest zal naast jullie zijn. Oh, alobi vous le connaissez parce qu'il habite demeure auprès de vous, près de vous, et qu'il sera en vous. Amen. Hij zei dat jullie kennen hem, want hij is naast jullie en hij zal komen en jullie wonen. Donc tout le monde a un accomplissement et ce qu'on est petit à petit. En we zien dat hier langzaam alles begonnen de werkelijkheid te worden. Lokola ba Hollande balobi petit à petit et nascera Moke donc accomplissement zoke. Langzaam en zeker we zien dat alles werkelijkheid begonnen. Yesu Masiya zolo maloba oyo. Toen Jezus Christus alle de woorden beginnen aan te spreken. Donc, vous avez déjà le Saint-Esprit en pemeli. Pour Yesu azala ki pemeli na bango. Dat wil zeggen, jullie hebben de Heilige Geest naast jullie, want Jezus was naast hun. Amen. Donc, nyango tina omoni ke makambo mususu meme ezalaki mbeba kati na bango. Makambo mususu bana comprendre yango te. Daarom zie je dat de andere dingen ze kunnen niet begrijpen. Pour l'accomplissement on ezalaki nanu donc totalement accompli. Want de werkelijkheid was niet in zijn volheid. Donc semence bandaki déjà. Want de zaad begon aan te komen. Donc yango Christus pembeni na bango. Dat wil zeggen Christus naast hen. Yango azali koloba awa près de vous. Daarom zei hij naast u. Mais il sera en vous. Maar hij zal in jullie komen wonen. Amen. Donc quelque temps oya za pembeni na bino akokoma kati na bino siko. Zij dan op bepaalde tijd, degene die naast jullie is, hij zal in jullie komen. Amen. Amen. Donc yangwana ke accompli Nzambe asalaka makambo na ye na temps na ye. Daar moet God doen zijn dingen in zijn eigen tijd. Alors to pusi muke. We gaan heel langzaam verder. Na mukanda ya Actes des Apôtres. Gaan we nu in het boek van Handeling. Amen. Amen. Bandeko na ngai na comprendre que Nouveau Testament bani na Évangile à Matthieu te. Ik begreep dat het Nieuwe Testament begint niet in het boek van Matthäus. Amen. Amen. Pour Nouveau Testament do ebandi na Actes des Apôtres. Begint in het boek van Handeling. Pour tant que la terre n'a pas profité donc
témoignage nae ou bien comment je dirais nani nae testament nae et puis qu'on a dévoilé. Zolang dat de message of de acteur is nog niet overleden, de mensen kunnen zijn testament nog niet open om te lezen wat allemaal in is. Amen. Mais automoni na acte des apôtres, le Christ a commis à Koufaki déjà a pesé si comme beko pa ba yekoli ke bo bimana no te bo zela. Daarom zie je dat Jezus was al gestorven en hij geeft de belofte aan de discipelen om niet ver te gaan, blijven en wachten. Yango lobi na verset 4 chapitre 1, lobi comme il se trouvait avec eux, il est recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre la promesse du Père dont il est dit. Vous m'avez entendu parler, car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Eux, donc, réunis, demandèrent, Seigneur, et c'est temps que tu rétabliras le royaume d'Israël. Il a répondu, ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé de sa propre autorité. Mais vous recevez une puissance, celle du Saint-Esprit, s'il venant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, et dans la Samarie, et jusqu'à les extrémités de la terre. Amen. Alors, le monde a promettre tellement esprit ezalaki pembe na bango alors bobi mananu te bo zelaki esprit wana ko ya evanda kati na bino. Zie je dat Jezus hij heeft de belofte aan de discipelen omdat hij was nog naast hen. Hij zei ga nog niet naar buiten, blijven binnen en wachten. Esprit eko vanda kati na bino. De geest zal in jullie komen wonen. Et à partir wana ndesi koyo ba incompréhension wana o ba nyoko banga wana bozaki nango ekolonga kati na bino. Daarna jullie zullen zien dat allerlei de twijfel of alle de angsten zal weg van jullie. Bo akozala lisusu pembeni te ma akozala siko kati na bino. Want hij zal niet meer naast jullie zijn, maar hij zal in jullie komen. Mais bazalaki curieux. Maar we waren nieuwsgierig. Que Seigneur, est-ce que les gens attendent au yoko rétablir roi Israël? Want is dat de tijd dat u zal de koninkrijk van Israël herstellen? Boni bandeko na bandeko mingi pe bazali komituna lelo me Krista ko yendenge nini makambo akuya kambo makambo ezo umela donc passe ezo yakaka tozomona ka corona ezo frapper ba biso. En dezelfde mensen komen te vragen, wanneer komt Jezus, hoe lang nog was die corona, die mensen die aan dood te maken, ze zitten met zoveel vragen, zoveel twijfel. En hij zegt, het is niet aan u gegeven. Om te praten over tijd is niet aan u gegeven. Het is in de macht van God. Hij zegt, geloof gewoon. Geloof gewoon. Je zal zien de glorie van God. Alléluia. Topusani. We gaan verder. Comme qu'on a verset chapitre 2. We zijn nu in hoofdstuk 2. Nous pena papa pa mama ya likambozali. Daar zien we echt de waarheid. Nous pena sikoyo accomplissement donc et botima seke pena. Nu we zien dat alle beginnen werkelijkheid echt te worden en de beginnen met de wortels te krijgen. Amen. Bible lobi ke na verset 2 ke na chapitre 2 ke na ibandeli tangu bazalaki enfermé. In de tweede vers zegt dat toen ze waren opgesloten. Na utanga yango na mwa lombangu lorsque le jour de la Pentecôte arriva, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout d'un coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un souffle violent qui remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues qui semblaient des feux et qui se séparaient les unes des autres.
les apparurent. Elles se posèrent sur chacun d'eux. Amen. Antomoni ok. Donc, tango accomplissement tango kokaki que le Saint-Esprit qui t'a dit que mon moto et le partie à moto banai ko séparer chaque kati na bango et comment il ko na balangi misusu. Maar zie je, toen alles is werkelijk gekomen, ze zag ineens dat er kwam uit de hemel een geluid als een storm uitstak. Het was een hele huis te horen. Zij zag iets dan op een tong van vuur leken vlammen die zich boven iedereen van hem verspreidden. Amen. Bible lobi ke ba tongi samaki na molimo santi ba komi ko loba mingongo ya ndenge na ndenge. En de Bijbel zegt dat ze waren vervuld met de Heilige Geest en spraken verschillende talen. Na ba visitero ba yaki na Jerusalem tangwana ba lobi ba komi ko yoka bango na mingongo na bango ya bamboka na wapai ba uta. En zegt ook de vreemdelingen die kwamen van Jeruzalem als ze bezoeken van iets te doen, ze begonnen te begrijpen, want de mensen spraken een andere taal van de gasten. Donc ils avaient une confusion totale pa ya ba. Er was echt een andere dag. Comment ba kyo ba est-ce que ba langwa masango bien nini ba. En ze begonnen zich te vragen, zijn die mensen dronken of wat? Ba misusu ba traiter bango na ndenge na bango. Iedereen kon op zijn manier denken of zeggen. Mais écoutez discours ya Pierre sikoyo. En nou zo goed wat de Petrus had gezegd. Dans verset 14. In verset 14. Alors Pierre debout avec les 11 éleva la voix et s'exprima en ces termes: vous Juifs et vous tous qui séjournez en Jérusalem, sachez ceci et prêtez l'oreille à mes paroles. Ces gens ne sont pas ivres comme vous le supposez, car c'est la 3e heure du jour. Amen. Amen. Halleluja. En Petrus zei dat luister goed mensen. De mensen die jullie denken of wat denken dat ze zijn dronken. Ze zijn niet dronken, want nu is de 3e uur van de dag. Alors bazali balangwa te, tozali ce n'est que 3e heure ya jour. 3e heure jour bazo traduire on est que 9h, tozana na tongo. En ze zei die mensen zijn niet dronken, want het is nog ochtend, het is nog 9 uur. Tozali komona souvent batu balangwa ka soka uti misala bien weekend, bakena babar balangwa na bango na bapoko balali na babalabala. En we zien meestal mensen die gedronken worden, ze gaan na de werken, ze gaan naar de café, ze gaan drinken en dan worden ze moe en dan slapen ze onder. Mais à 9h du matin, maar vroeg een ochtend, Pierre a lobi na bango que 3e heure du jour. Ze zeggen dat is nog ochtend, het is nog 3 uur. Of donc bato baza kolangwa te. Die mensen zijn niet dronken. Mais c'est dans verset 16. Mais c'est ce qui a été dit par les prophètes Joël. Amen. En hij zegt, is wat is hier gebeurd, is wat de profeet Joël heeft Joël saloba yango déjà. Dat wil zeggen, Joël heeft daar al lang répété la Pierre maloba ya Joël. Petrus herhaalde gewoon de woorden van Joël. Le dernier jour boko za la rempli du Saint-Esprit. Want op de laatste dag jullie zullen vervuld zijn met de Heilige Geest. Na ba servante, bana na ba mikolo, tu ba vieillard. Dienaars van de Heer, mannen en vrouwen, oude mensen en ook volwassen mensen. Ndenge moko pe kati na Yesu, kati na mokili. Ook hier op de aarde bij Jezus. Ils allaient confusion pas ya juif. Voor mensen was als het twijfel, mensen waren na compréhension bien na discernement wa quoi comprendre en facile. En voor mensen die kunnen goed op een makkelijke manier begrijpen. Comment batu bango bazalaki batangi loi, batangi mibeko trebe bazalaki na mayele. Hoe kan dat zijn? Die mensen waren heel slimme mensen die gingen leren over de wet. Ze noemen ze Bijbels geleerd. Ze hebben gestudeerd, ze hebben goed geleerd de Bijbel. Ze zien dat de zoon van Jozef die was geboren. Ze hebben gezien hoe was hij geboren en begonnen te praten over de Bijbel. Die hij niet eens geleerd. Est-ce que vous croyez même que discerner, mais comment c'est possible? Moi, non, to moni na mission na biso abota mais même na classe ça comment vous rappeler biso ba kambo biso to tangi bambula na bambula. Kunnen ze niet de vragen stellen maar om
Hoe kan dat zijn? Zo'n kleine jongen die is net geboren. Hij is niet naar school geweest, maar hij begon ons te herhalen wat is geschreven in de Bijbel. Bon, ils allaient étrange quand même. Dan kunnen we echt de vraag stellen. Maar die mensen hadden geen kennis. Bible confrontement na ye. Dat wil zeggen dat ze begonnen boxing te begrijpen. Promesse oyo bantangi na kati na mayele na bango. Ze waren vergeten dat de belofte dat ze hebben geleerd, die belofte was aanwezig. Op dezelfde manier mensen verbazen zich over u en mij. Je gaat in de omgeving waar zijn de Bijbels geleerde mensen die zijn echt. Maar wees niet bang. Confier le Saint-Esprit. Vertrouw de Heilige Geest. Een woord van wijsheid dat de mensen niet zal begrijpen. Ze gaan zeggen, kijk naar die persoon, die zwarte mensen. Hij is niet eens naar hogeschool gegaan. Kijk wat allemaal zegt. Amen. Promesse pesamili ngai, mwana na ngai, na mwana na ngai. Want die belofte is gegeven voor mijn kinderen en voor mijn kleine kinderen. Amen. We gaan nog een klein beetje verder. Kaka na acte wana. Nog steeds in het boek van Handeling. Tokomona ke pouvoir ya Saint-Esprit kati na biso. We zien nu de kracht van de Heilige Geest in ons. Lelo totala na société na biso batu bazali kobanga document bazali kobanga bandoki. We zien onze maatschappij, mensen zijn bang voor de heks. Bandoki bazali kokende na église bazali kobenga na bango po azandoki. De heksen die gaan naar de kerk en mensen jagen ze ver om te zeggen dat weg van de kerk. Ok, batu babosani ke donc nzambe mutu asala ndoki. Ze zijn vergeten dat de God heeft ze gemaakt. Donc yinkolo bake nzambe azali likolo ya ndoki. Dat wil zeggen dat God staat boven de heksen. Nzambe azali likolo ya ndoki. God is boven heksen. Amen. Amen. Nzambe azali likolo ya ndoki. God is boven heksen. Yoza nani yozo ke lobanga ndoki omwana. Wie bent u, kinderen van God, die bang bent van een heks? Amen. Même esprit na yo wana ko se déplacer. Ezali pouvoir ya Nzambe. Ook die geest die mag ze op een andere plek te gaan verplaatsen. Er is een graf. Bazali ko utiliser yango na ndenge ya négative na ndenge mabe. Ze gebruiken de graf van God op een slechte manier. Koma yango ndeko na nga tia yango na conscience na ke Bible lobi ke Satana eloko moko kaka sala ezali lokuta. Schrijf dat wat de duivel heeft gemaakt is alleen maar leugen. Donc marque na ye caché na ye fabrication ezali ka lokuta. Dus zijn stempel of zijn, hoe noemen ze dat? Ja, zijn stempel is alleen maar leugen. Donc les restes etikale ezali imita Nzambe. Alle andere dingen, hij doet gewoon Gods naam. Eza ba imitation. Hij imiteert Gods naam. Et jamais origineel kokokana na photocopie. Wat origineel is, kunnen wij niet vergelijken. Jamais origineel kokokana na imitation. Dus het kan niet gebeuren dat wat origineel is vergelijken met wat de andere mensen heeft geïmiteerd. Même na Ancien Testament on Nzambe plénitude wana ezalaki te accès na mutu nyonso. Want in het Oude Testament, die volheid was niet voor iedereen. Mais tokende na mwa muke na mukanda ya Ezekiel 37. Gaan we een beetje terug naar het boek van Ezekiel 37. Pouvoir on Nzambe azali nango. We gaan niet lezen, het is alleen maar om u te laten zien de kracht dat de Heer heeft. Bible lobi ke Ezekiel alobi ke Nzamba memie na vallée ya os, ya osma. En de Bijbel zegt tegen ons dat de God nam Ezekiel naar de droogtebotten. Mais Nzamba lobi ke donc a déplacé qui en esprit. De Bijbel zegt dat heeft hem verplaatst in de geest. Donc a déplacé en esprit. Hij zei hij verplaatst hem in de geest. Amen. Amen. Yang makambo kindo ke sala. Is wat de heksen ook doen. Donc il va déplacer en esprit. Ze verplaatsen zich in de Akikali wana geest. me akeko te mswa ke sala tsi. Hij slaapt op één plek, maar hij gaat naar een andere plek. Mais lelo biso ba tozo ko banga lo bia Satan aza mobulu. Po
kidoki bazo déplacer bazo ya kuti koto. En we zeggen dat de duivel echt slecht en sterk, want de mensen verplaatsen zich naar een in de andere plek. Eza pouvoir en Nzambe. Er is een kracht van de Eza ya Heer. Satan te. Het is niet van de Satan duivel. azali ko imiter. De duivel doet gewoon Yango God to moni na. awa ke Nzambe a déplacé Ézéchiel en esprit. Dat is dat de God heeft Ezekiel in de geest Et alobi verplaatst. na ye Ézéchiel eske mikuwa o nyonso ozali komona ekoki kovivre. En hij vroeg naar hem, alle die droogte bot dat je ziet, kunnen ze nog in leven komen? Halleluja. Tellement elekilaki ye. Dus voor hem was zo mutuna wana ezalaki tellement onmogelijk. makasi Het kati na was ye. zo groot die vraag. Mais azalaki na sagesse ya Nzambe. Want hij had de kennis van de Heer. Réponse na ye elobaki Nzambe yo kaka moto Hij zei hier, alleen maar u weet dat, ik niet. Amen. Amen. Yo olobaka nini ntango okomaka na pweke makambo elekeli yo. Wat zegt u als je komt op een punt dat je ziet dat de dingen zijn boven u, ze zijn Ezekiel te alobaki ver. Nzambe yo kaka moto ye. Ezekiel zei dat God, u weet het. A partir wana Nzambe alobaki lokola comprendre ke naza likolo ya nyonso. En de God zei alleen maar omdat je begreep dat ik sta boven alles. Alapesi yo nguya siko prophétiser. Dan zei hij, nu ik geef u kracht. Aloba na profetisch. baosma oyo ezwa misuni. Nu spreekt de droogte bot zodat Aloba na er baosma leven oyo krijgen. ezwa esprit. Zodat er nog vlees kunnen krijgen Ote koma na en geest. bomoi. Zodat ze leven kunnen Amen. krijgen. E Amen. makambo wana esalami na ancienne alliance. En alle die dingen is gebeurd in het Oude E Testament. biso na nouvelle alliance Christ alobi soki oza na kondima okosala minene koleka. In het Nieuwe Testament, Jezus zegt, als je gelooft, je zult grote dingen. Même na nouvel testament tozali komona histoire ya Philippe na Unique. En we zien ook de verhalen van Philippus. Bible elobi ke Nzambe esprit ya Nzambe etindaki akende kokutana na mutu wana. De Bijbel zegt dat de geest van de Heer, hij stuurde hem om met die persoon te gaan spreken. Ateyaki ye l'évangile. En hij sprak hem over Mais evangelie. Bible elobi ntango asilisi ka abatize ye kaka Nzambe aeleve ye alongoli na esika wana aporte ye kote mosusu. De Bijbel zegt, toen hij heeft die man gedoopt, de geest van de Heer heeft hem verplaatst naar een andere plek. Amen. Amen. Voici pouvoir ya Nzambe. Dit is de goddelijke kracht. Peut-être na tana biso oyo eza tellement to diaboliser yango mingi to pesi yango mingi epai ya moyini yango Nzambe peut-être aza na akoki kosalela yango kati na biso te puisque ekozala scandale. En misschien omdat wij hebben die verhalen over die kracht helemaal op een donkere manier gebracht. Dus daarom als God wil dat voor ons gebruikt, is het nog moeilijk om te begrijpen. Ntango mosusu tobosanaka ke Nzambe na biso aza likolo na nyonso. Soms wij vergeten dat onze God is boven Ntango alles. mosusu tobosanaka pouvoir ya Nzambe oyo biso tondimela ezali au-dessus de tout. En wij vergeten soms dat de kracht van de Heer die wij geloven is boven alles. ezali kokamba mwa pouvoir ya imitation ya moyini oyo adeplasaka ke esala motu mabe. En wij verbazen ons alleen maar die kleine kracht over die hij heeft daar nagedaan om andere mensen te verplaatsen. Imagine ke soki ndenge naza awa Nzambe adeplace nga na ye epai na yo ozali omona nga sur place nazali koteya yo évangile meme na ye sango malamu okota do tolobi nononono makambo wana namona motu aza esprit mabe. Ook zelf ik, als God gaat mij verplaatsen bij u en ik begin het woord van God te spreken. Ondanks ik ga het woord van God spreken, je zou echt twijfelen om te zeggen, die man, hij is een heks. Mais Nzambe akoki kodeplace okende koteya évangile. Maar God kan jou verplaatsen om evangelie te gaan ezali verkondigen. pouvoir na ye. Hij is in zijn kracht. lelo tozali confine mpona nini mpona corona. Wij zijn nu allemaal in de quarantaine of allemaal thuis door corona. Mais soki toyebi pouvoir ya Nzambe soki tondimeli pouvoir wana Nzambe akolimite biso te toakodeplace biso meme na molimo tokende koteya liloba na Nzambe. Ook als wij geloven in die kracht, God gaat ons niet beperken. Hij kan ons ook verplaatsen om de woord van God te gaan verkondigen. Amen. Oyo azali Nzambe Want hij is God. abongwani te Hij verandert aza niet. na limite te. Hij heeft geen limiet. yango Geen ntina beperking. Yesu alobaki na bato ya Jérusalem alobi soki bopekisi bato oyo babetelanga maboko na kodone mabanga bobetelanga maboko. Daarom Jezus, hij zei tegen het volk van Jeruzalem, als jullie zelf de mensen te zwijgen, ik ga bevel geven aan de stenen voor mij te juichen. Alors imagine tu ayo mwana na Nzambe siko bimi na libanda okena kwe moko boye
po nzamba azana muntu to yako utiliser lobela yo alibisi mabanga pesa message oyo sikoyo kozala wana. Stel je voor, je gaat buiten op een kleine hoek en God heeft niemand anders om te spreken en hij zegt tegen de stenen, geef hem deze woorden. Wat zal met u gebeuren? Amen. Nzambazani le tout puissant. God is de allemachtige. Dimension oyo chaka nzambe yango dimension pa kosalela yo. Die mensen dat je zet hier is die mensen dat de God zal jou opzetten. To limiter nzambe te. Laten we God niet beperken. To nimela tel qu'il est. Laten we hem geloven zoals hij is. Want hij is groot. To ko imaginer force et puissance ya nzambe. We kunnen niet voorstellen zijn kracht of zijn grootheid. Amen. Mais il y a lobike tozalaka disponible toloba me voici. Hij zegt gewoon, laten we gewoon klaar zijn om te zeggen, hier ben ik. Salanga selon volonté na yo. Doe mij zoals u wil. Et to ndimi molimo santo obiso to yami na mukona lelo. Wij geloven de Heilige Geest die wij hebben gekregen in de dag van Pinkster. E komona ba miracle kolanda biso. Wij zullen de wonderen zien. Wij zullen grote dingen die zal ons volgen. Amen. To limiter nzambe te. Laten we God niet beperken. Nzambe azali motuya. God is zo groot. Azali motuya koleka nyonso. Hij is groot en boven alles. Amen. Amen. Pouvoir et esprit. De kracht van de geest. Le pouvoir à Nzambe. De goddelijke kracht. Nzamba ko utiliser biso na façon nyonso. God kan ons gebruiken op verschillende manieren. Nzamba ko mema biso na sika nyonso. God kan ons brengen op de alle plek. Amen. Amen. Yango alobi ke to zala na posa wana, to zala na souhait wana que molimo santo zala toujours rempli kati na biso. Laten wij die verlangte hebben omdat de Heilige Geest steeds vervuld kunnen zijn in ons. Yango kola alobi na Luc 11 verset 13 kuna lobi ke soki bino bozali ba papa mabe bozali ba kopesa bana na bino biloko malama kombe plus fort na Nzambe na kopesa bino te molimo santo bozana mo. Zoals hij zegt in het boek van Lucas 11:13. Hoe kan zijn jullie zijn slechte vaders? Jullie geven wat goed is aan jullie kinderen. Hoe kan dat zijn bij mij als een goede God? Ik ga jullie geven wat goed is. Amen. Nzamba linko pesa biso nyonso. God wil ons alles geven. Hij heeft ons al alles gegeven. Het is nu alleen maar afhankelijk aan jou. Op welk niveau wil je alle die dingen aanpakken? Wij beperken ons. Daarom moet God zeggen, laten wij deze lichaam als wij onszelf aan God geven, toegeven, dat God wij zullen zien de kracht van God in ons. Mais ceux qui t'ont crucifié corps oye, donc tu seras toujours limité. Als wij onze lichaam niet gaat kruisigen, we zullen altijd beperkt zijn. Tu seras toujours influence à quoi on est, bah nous influencer, ils sont toujours. Tu vas nous admirer, moi, bah imitation à Satan au sale. En anders zou de invloed van de duivel in ons en we zouden altijd ons verbazen voor alle kleine dingen dat de duivel doet. Wie is de duivel voor de kinderen van de Heer? Wie is hij? Wie kan staan tegen u? Daarom boek van Romeinen zei, als de Heer is voor u, wie kan tegen u zijn? Amen. Niemand kan tegen u zijn. Want hij is boven alles. Hij heeft alles gemaakt. Hij heeft gemaakt wat kunnen wij zien en niet kunnen wij zien. En die kracht van de Heilige Geest die heeft onze toegang over die macht. Awa na Samarie na Judepe na mokili mobimba. Daarom Jezus zei dat jullie zijn mijn getuigen zijn hier in Samaria en overal in de hele wereld. Yango ke sengeli yona ngande kunanga to ndima ke to zali ba originel. Daarom mijn broeder en zuster, laten wij geloven dat we zijn origineel. Kopie ataba travailler mon ndenge jamais ekokokana origineel. Als mensen bewerken de kopie, zou niet hetzelfde zijn als de origineel. Eloko ezali imiter ataba transformer mon ndenge ekokokana origineel te. Iemand die namaken, hoe kunnen de mensen dat bewerken? Het zou niet hetzelfde zijn met de origineel. Maar kom uit de eeuwigheid, maar zou ook terug gaan naar de eeuwigheid. Amen. Amen. Nani
oyo akoki koderange na chemin oyo ozokende mpona éternité na yo. Wie kan jou ook beperken of kan jou barrière zetten in de weg dat je gaat naar de nini eeuwigheid? oyo ekoki koderange yo? Wat kan jou beperken? Of, Biblia ezali koloba tozali bapassager kati na mokili oyo. de Bijbel zegt we zijn vreemdelingen hier op Beli koloba aarde. ke touti na éternité tozali kokende na éternité. Dat wil zeggen wij komen van eeuwigheid, we gaan terug Et naar de ce jour na eeuwigheid. biso na mokili oyo yango chemin biso tozali kotambola. Onze tijd die van hier op aarde zijn de weg naar de eeuwigheid. Et nani akoki koderange yo? Wie kan jou nog zorgen maken? Of Na wie kan likolo jou na se na beperken? mabele na mabele pe na se na mabele. In de hemel, op aarde, op Moko te. aarde. Niemand. Yango ndeko na nga saisir pouvoir Daarom oyo. pak dat. Saisir pouvoir oyo. Pak die kracht. Christ alobi crois et tu verras la gloire de Dieu. Christus zei, geloof is zullen de glorie van de Heer zien. Amen. Amen. Vraiment yango ezalaki message mpona mokona lelo. Dit was de woord voor Tika vandaag. ke nkolo apambola Dat liloba de na Heer ye. u zegene zijn Pa yo woord ozali zegene. opambwama. Overal waar Pa je yo bent, ozali ozala gezegend guéri. te zijn. Waar je Nazali bent, koproclame genezen te guérison. zijn. Ik Nazali proclameer koproclame genezing, restauration. herstelling. Nazali koproclame kimia. Ik proclameer Nazali vrede. koproclame amour. Ik proclameer Nazali liefde. koproclame unité. Ik proclameer eenheid. Ona gloire na kombo na Yesu Voor de Masihi. glorie van zijn naam. Ah, ndimela ye ndeko na ngai. Geloof in hem, mijn Yo oyo broer. oyebi nanu te. U de ken hem nog niet. Ndimela azali malamu. Geloof hem, hij is Ezali goed. kitoko. Hij is zo Makambo goed. ya kitoko ezali pai na Hij ye. heeft de goede dingen. Ndimela ye mpo omona yango. Geloof om dat te zien. Amen. Amen. Otikala kaka na koyoka te. Blijf niet hem naar horen. okende yo moko olobaki nga mpe nalingi namona Ga gewoon in nga mpe zeggen, nalingi ik wil nayoka zien, ik wil ook nga mpe nalingi horen. navivre Ik wil ook meemaken. okovivre yango na kombo Je zou dat meemaken. ye alobi ke moko te ayaka pai na ye azala deception Als er niemand komt bij hem, hij zou teleurgesteld ndima yango na worden. kombo na yesu Geloof dat in de naam van Jezus. amen Amen. amen amen Alléluia. Hallelujah. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloria a Deus. Wij prijzen zijn naam voor zijn woord. God is zo goed. Je ne suis plus esclave de la paix. Ik ben niet meer de slaaf van angst. Parce que le Saint-Esprit est là. Want de Heilige Geest is Je daar. ne suis plus esclave de la paix, Ik ben niet meer de slaaf ni van esclave angst. du péché. Niet meer de slaaf van Parce que Jésus angst. m'a lavé dans son sang. Maar want Jezus mij Il m'a gewassen met zijn sanctifié par son esprit. bloed. Hij heeft mij gezalfd met zijn bloed. Alléluia. Amen. Il m'a sanctifié par son esprit. En met zijn geest je bent Et geheiligd. l'Esprit Saint est là. En de Heilige Geest is daar. Le prédicateur nous a dit tout à l'heure, De preek heeft in ons gezegd, clairement vraiment, duidelijk, la promesse était venue de geloof is pour gekomen moi voor mij, et pour mes enfants voor mijn kinderen et pour ceux qui viendront en encore. voor mijn kleine Qui est là, kinderen. qui nous écoute ce soir. En voor u die naar ons luisteren. Peut-être tu n'as pas encore baptisé dans le Saint-Esprit. Misschien ben je nog niet gedoopt met Et de nous allons Heilige Geest. prier pour vous. En we gaan bidden voor Pour que tu jullie. sois baptisé dans le Zodat er Saint-Esprit. gedoopt kunnen worden van Heilige Parce Geest. qu'il t'en faut une force surnaturelle. Want we hebben een supernatuurlijke Parce que le kracht combat nodig. est invisible. Want de strijd is Le onzichtbaar. combat est surnaturel. De strijd is boven natuurlijke strijd. C'est pour cela qu'il a dit, Daarom heeft hij il gezegd, faut que je m'en aille. het is heel belangrijk dat ik Que le ga. Saint-Esprit vienne. Zodat de Heilige Geest kan Que la komen. force vienne. Zodat de kracht kan Que la komen. force vienne dans ta vie. Dat de kracht in jouw leven kan Parce que tu ne komen. peux pas être encore comme esclave. Want je kan niet leven als een slaaf. Tu es libéré. Je bent Et bevrijd. tu as eu la puissance Want je hebt de kracht du Saint-Esprit qui habite en toi. van de Heilige Geest die in u Nous allons woont. prier pour vous. We gaan bidden voor Vous jullie. qui nous entendez ce soir. U die luistert naar ons vanavond. Vous qui n'êtes pas vandaag. encore baptisés dans le Saint-Esprit. Die bent je nog niet gedoopt in Le de Heilige Saint-Esprit Geest. est là. Heilige Geest is La daar. promesse était là pour toi et moi. De belofte is daar voor Et u pour ceux en qui mij. viendront, Voor degene die zou nog komen. recevez le Saint-Esprit au nom de Jésus. Ontvangen de Heilige Geest in de naam Soyez van Jezus. baptisés au nom de Wees Jésus. gedoopt in de naam van Nous Jezus. te prions, cher Saint-Esprit. Wij bieden Heilige Geest. Manifeste encore à ce mon frère-là. Manifesteer voor mijn broeder. Manifeste encore à ma sœur-là. Manifesteer voor mijn Il n'est pas encore zuster. baptisé Is nog niet du gedoopt Saint-Esprit. van Heilige Geest. Reçois-le au nom de Jésus. Ontvang in de naam van Que Dieu Jezus. vous bénisse. Dat de Heer u Halleluja. zegenen. Amen. Ensemble avec nous, Samen met chante ons. avec nous. Zingen met ons. Alléluia. Oh.
Dieu, Zorg voor God. avec la puissance pour proclamer l'évangile, Om de evangelie te proclameren. avec la puissance Met kracht. pour transmettre la vie, Om de leven te geven. parce qu'il habite en moi, Want hij leeft in il mij. habite en vous. Hij leeft in mij. Croyez Geloof in hem. au nom de In de Jésus. naam van Jezus. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Gloire à Dieu. Prijs de Nous Heer. sommes presque à la fin. We zijn aan het einde gekomen. Après nos communications, Na onze mededeling. nous sommes l'église de lumière. We zijn de gemeente van de Heer. Nous vous portons toujours jusqu'aujourd'hui les lives, We brengen altijd onze lives jusqu'à les 9. tot de 9 juni. Nous allons encore commencer à reprendre nos églises, We gaan beginnen notre église. onze diensten beginnen te Chaque openen. dimanche à partir de Iedere 10 heures. zondag vanaf 10 uur. Mais momentanément, nous sommes toujours à live. Op deze moment we gaan nog onze lives. Que Dieu vous bénisse abondamment. God zegene Vous jullie. proclamez ce dimanche bon. We hebben nog deze zondag. Je demande au serviteur de Dieu, Ik roep de dienaar van de Heer. Papa André Kalouvek, Papa André. il va faire la prière finale. Hij gaat onze einde gebeden doen. Que Dieu vous bénisse God zegene jullie. pleinement Christ Jésus. In de naam van Jezus Halleluja. Christus. Amen. Alléluia. Amen. Le bon Dieu nous accorde la chose. Laten we in de naam van Jezus. Père, nous te rendons grâce car tu es notre Dieu, tu es notre Père. Tu es le Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, le Dieu tout-puissant, le roi de l'univers, le Seigneur de gloire. Merci Seigneur, au commencement était la parole. Et la parole était avec toi, Seigneur. Et la parole se fait chair et habitait parmi nous. Et cette parole s'est accomplie, Seigneur, avec puissance, avec force. Aujourd'hui, Seigneur, la journée de Pentecôte, Père de gloire, nous te rendons grâce pour le don du Saint-Esprit que tu nous as donné. Nous te rendons grâce pour le don du Saint-Esprit qui nous rend capables, Seigneur, d'œuvrer, Seigneur, pour la gloire de ton nom. Amen, amen, Père de amen, gloire, alléluia. merci pour ce don merveilleux que tu nous as accordé. Merci pour la grâce que tu nous as accordée d'être tes enfants. Merci pour la grâce que tu nous as accordée du salut, Seigneur. Alléluia. Père de gloire, j'abandonne auprès de toi mes frères et sœurs, ceux qui étaient à l'écoute de cette prédication, Père de gloire, qu'il soit une bénédiction pour eux, qu'il soit une guérison, qu'il soit une restauration, qu'il soit une joie, paix, prospérité, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Merci pour ton amour, merci pour ta bonté, ta miséricorde. À toi la louange, la gloire, l'honneur, l'adoration siècle des siècles. Au nom de ton Fils Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur. Alléluia. Amen. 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 À la prochaine. Tot volgende keer. God zegene. Amen.